Het Goester Lyceum is het niet eens met de kritiek van de onderwijsinspectie. Die zegt dat het onderwijs ondermaats zou zijn en leerlingen aan hun lot zouden worden overgelaten. We hebben letterlijk tegen de inspecteur gezegd, wij kiezen voor het welbevinden van de leerling. En wij vinden van het belang dat de leerling dan beter in zijn vel zit dan dat hij op de cognitieve weg doorgaat. En verder in deze Zeeland nu vandaag. De handtekeningen zijn gezet voor extra nieuwe woningen. En de Bredabus staat niet hoog op de politieke agenda. Goedenavond. De kritiek liegt er niet om. Volgens de onderwijsinspectie scoort het onderwijs bij het Goester Lyceum niet op alle afdelingen een voldoende. Zouden er ook te veel leerlingen blijven zitten en zouden andere scholieren dan weer doelbewust naar een lager onderwijsniveau doorstromen om zo het slagingspercentage van de school op te krikken. Ik praat erover verder met Jannes Goedbloed. Ja, Jannes, wat staat er verder eigenlijk precies in dat rapport? Nou ja, je zei het al, hè, dat onderwijs is op onderdelen onvoldoende. En dan vooral de begeleiding voor leerlingen die de stof wat moeilijk vinden. Of leerlingen die het juist makkelijk vinden en wat extra uitdaging nodig hebben. Nou, dat laat wat te wensen over. En de lessen zijn ook te saai. De leerlingen worden onvoldoende geprikkeld, zegt de onderwijsinspectie. En dat zie je ook terug in de resultaten. Zo blijven er meer leerlingen zitten. 2 tot 3 keer meer dan op vergelijkbare scholen, staat in dat rapport van de onderwijsinspectie. En er gaan ook meer leerlingen door naar een lager niveau. In de bovenbouw van de HAVO en VWO 2 keer meer dan op andere scholen. Ja, het is een lange lijst, forse kritiek ook. Maar wat is nou de grootste kritiek die hier uit dat rapport naar voren komt? Ja, in dat rapport wordt ook de indruk gewekt dat de school expres de leerlingen naar een lager niveau doet om zo de normen te halen, als bijvoorbeeld gaat om het slagingspercentage. Maar dat ontkent de school met klem. Zelf zeggen ze dat ze het om een heel andere reden doen. We hebben letterlijk tegen de inspecteur gezegd, wij kiezen voor het welbevinden van de leerling. En wij vinden van het belang dat de leerling dan beter in zijn vel zit dan dat hij op de cognitieve weg doorgaat. Dus wij vinden die eis belangrijker. En de inspecteur vindt dat wij daar strakker op moeten zijn en daar meer op moeten sturen, dat ze wel op het VWO blijven. Nou, daar hebben wij een andere mening in. Ja, ze hebben een andere mening. Ik kan me ook voorstellen dat ze in Goes niet blij waren toen dit rapport op de mat viel. Nee, dat klopt. Ja. Het is natuurlijk sowieso een ongelukkige timing nu op dit moment. Nu er juist heel veel ouders en kinderen op zoek zijn naar een school en bezig zijn met die schoolkeuze. Ja, hoe gaat het nu verder? Worden de stappen ondernomen? Nou, eind dit jaar, in het laatste kwartaal, dan komt de inspectie weer terug voor een nieuw rapportage. En dan moet de school dus alles op orde hebben. Zelf zeggen ze dat dat wel gaat lukken. Nou ja, hoopvolle gedachten. Jannes, dankjewel. De woningnood is hoog. En om dat op te lossen moeten er veel woningen bijkomen, vindt het kabinet. Daarom worden er overal in het land woondeals gesloten, waarin afspraken worden gemaakt over het aantal nieuwe woningen. En vandaag werden de handtekeningen in Zeeland gezet voor 16.500 nieuwe woningen. Om dat concreet te maken, dat zijn net zoveel huizen als er staan in 3 Zierikzees. In Zeeland is het denk ik wat te lang gedacht dat er gebouwd moest worden voor de krimp. En ook in Zeeland kun je een geweldige rol spelen om de groei van Nederland te accommoderen. Dat is goed voor de leefbaarheid ook van Zeeland. Dus dat Zeeland heeft gezet, wij zetten onze schouders eronder. En we gaan 16.500 woningen bouwen tot en met 2030, waarvan 2/3 betaalbaar, is heel betekenisvol. Het doel van de woondeal is het bouwen van betaalbare huurhuizen en koopwoningen. En dat is vooral belangrijk voor starters die nu geen huis kunnen vinden. Maar ook ouderen hebben de aandacht. Want als die door kunnen verhuizen naar een kleinere woning, komt hun huidige woning beschikbaar voor een ander gezin. Kunnen we wel zoveel woningen bouwen? Want de problemen zijn talrijk. Hoge bouwkosten, stikstofproblematiek. Gaat het wel lukken? Als een ambitie makkelijk is, dan is het geen ambitie. Weet je, we komen van allerlei obstakels zullen we tegenkomen. Zolang als we elkaar vasthouden, Rijk, gemeente en provincie, ben ik echt van de overtuiging dat het kan. Met de handtekeningen onder de Zeeuwse woondeal is de volgende stap gezet. Nu is het zaak dat er op zoveel mogelijk plekken in Zeeland de schop de grond in gaat om die 16.500 woningen te realiseren. Oesterkwekers willen betere plekken. Niet alle plaatsen die ze nu gebruiken zijn geschikt voor de kweek van oesters op tafels boven de bodem. Kwekers, natuurverenigingen en overheden hebben een intentieverklaring ondertekend om samen voor een duurzame oesterteelt te zorgen met aandacht voor de natuur. Onderhandelingen hierover verlopen overigens moeizaam volgens de oestervereniging. In een vakantiewoning in Oostkapelle is vanmorgen vroeg brand uitgebroken. Daarbij is niemand gewond geraakt. Het vuur begon in de aangebouwde sauna, maar sloeg al snel over naar het huis. Om de brand goed te kunnen bestrijden is een deel van het dak en buitengevel opengebroken, omdat het isolatiemateriaal vlam had gevat. Rond 7 uur vanmorgen werd het sein brandmeester gegeven.
5 van de 16 partijen hebben de Breda-bus opgenomen in hun verkiezingsprogramma voor de Provinciale Statenverkiezingen. De Breda-bus, die studenten uit de omgeving van Hulst naar Breda brengt, is al jaren een punt van discussie in de Zeeuwse politiek vanwege de enorme kosten. En nu is er dus maar 1/3 van de partijen die nadrukkelijk zegt de bus te willen behouden. Dat is belangrijk voor Hulst, voor de studenten, zodat ze hun contact met Hulst, hun familie, hun vrienden blijven behouden. Want als ze hier niet op en neer kunnen, ja, dan zijn we ze kwijt. Dit moet blijven. Kosten wat kost. Nou, niet kosten wat kost, maar andere dingen kosten ook geld. Wegen waar je over rijdt kosten ook geld. En openbaar vervoer is iets wat van ons allemaal is. Je zal in Hulst wonen, via Terneuzen, de tunnel, Goes, naar Breda moeten gaan. Eigenlijk is dat niet te doen. En ik vind dat we Zeeuws-Vlaanderen serieus moeten nemen. Zeker ook op het gebied van bereikbaarheid met het openbaar vervoer. Buslijn 19 behouden. Het zijn deze 5 partijen die het specifiek in hun verkiezingsprogramma hebben gezet. Andere partijen doen dat niet of hebben het alleen in zijn algemeenheid over het hele Zeeuwse busvervoer. Opvallend is dat het CDA provinciaal daar ook voor heeft gekozen. Terwijl de lokale afdeling van het CDA hier in Hulst juist al jaren strijdt voor het behoud van de bus. Heel erg jammer. Dat hij er niet in staat. Dat hij er niet in staat. Wij doen hier in Zeeuws-Vlaanderen zo ons best voor het behoud van deze Breda-bus. Ook voor het naar school toe kunnen gaan van onze studenten. Het is belangrijk om te melden dat we geen één specifieke buslijn hebben gemeld. Omdat we erin hebben gezet dat we alle bussen die belangrijk zijn voor leefbaarheid willen behouden. Dus daar valt de Breda-bus ook zeker onder. Dus in principe zijn we er wel voor dat de Breda-bus blijft. Het CDA wil volgens het kandidaat-statenlid dus wel degelijk de bus behouden. Ook al staat het niet specifiek in het verkiezingsprogramma. Maar andere partijen kijken daar anders tegenaan. Ja, nou, ik weet hoe verkiezingsprogramma's voor elkaar... Als iemand vindt dat het erin moet staan, brengen ze het in stemming. En als het niet voorgestemd wordt, dan is dus een meerderheid tegen. Dus dan kunnen ze voor de bühne roepen wat ze willen. Maar het staat niet in hun verkiezingsprogramma. Ik vind het moeilijk te begrijpen dat ze het er niet in hebben gezet. Omdat wij het als ChristenUnie zo belangrijk vinden. Laten we nou Zeeuws-Vlaanderen serieus nemen. Laten we zorgen dat ook het openbaar vervoer in Oost-Zeeuws-Vlaanderen er blijft en dat ook goed blijft functioneren. Dus we zullen er ons ook echt zeker hard voor maken als we in de coalitie komen. Maar geen garantie dat het dan ook natuurlijk lukt. Die garantie die heb je nooit van tevoren. Maar je kan wel de garantie geven dat we er echt voor zullen gaan. Dat andere partijen de bus niet specifiek benoemen in hun verkiezingsprogramma is eigenlijk niet zo gek. Want het is een hele dure bus. Hij kost 1 miljoen euro per jaar om hem te laten rijden. En op termijn is zelfs berekend dat dat 1,6 miljoen euro gaat kosten. Maar voorstanders zeggen het is de enige route voor studenten om uit de omgeving Hulst richting Breda te kunnen komen. En zo zijn de voorstanders bang, als de bus straks niet meer rijdt, komen de studenten in het weekend niet meer terug naar huis. De horeca staat voor veel uitdagingen. Personeelstekort, stijgende prijzen en een slecht imago van veel werken voor te weinig geld. Er moet volgens experts dringend iets gaan gebeuren om de cultuur te veranderen. Restaurant Noma in Kopenhagen is al jarenlang een van de beste restaurants van de wereld. Onlangs is bekend geworden dat dat gaat sluiten. Een van de redenen die genoemd wordt: als ze alle medewerkers alle uren zouden gaan uitbetalen, dan is het niet meer rendabel. Nu werken er bijvoorbeeld veel onbetaalde stagiaires lange dagen. En dat is niet meer van deze tijd. We hebben een imagoprobleem. Alleen het imagoprobleem kunnen we alleen maar oppakken als we het samen doen. En ja, Scalda zegt dat ook in hun eigen slogan. Samen maken we Zeeland, dus we moeten het ook samen doen. Hier bij mbo-opleiding Scalda worden de horecamedewerkers van de toekomst opgeleid. De cultuuromslag wordt hier al gemaakt. Want de jeugd gaat niet zomaar overal meer mee akkoord. De jongeren zijn heel bewust van wat ze willen en wat ze niet willen. En als we niet meegaan in de verandering van de maatschappij, dan verliezen we straks alle talent voor de horeca. En zitten we straks met zaken die wel willen draaien, alleen zonder echt personeel. En dan zou je toch wel waarschijnlijk de one-man shows moeten doen. Dat op een andere manier moet, dat hebben Ferdy en Noemi ook te harte genomen. Zij werkten jarenlang in toprestaurants door heel Europa en hebben nu een eigen zaak in Kortgene, waar ze de zaken net op een andere manier doen. Ik denk wat dat ons een beetje onderscheidt, zeg maar, is dat we gewoon alles met ons veetjes doen. Dus vaak is het de vrouw in de zaal, is de bediening, de wijn en de gasten ontvangen. Maar we zijn gewoon alle twee koks. Dus voor ons komt de bediening erbij.
Het is moeilijk mensen vinden. En zeker als je uitgaande van een groter restaurant gaat, dan uiteindelijk lopen de mensen weg of je kan ze niet meer vinden. Zelf hebben ze ook jarenlang veel overuren gedraaid. En dat willen ze op deze manier personeel besparen. Ik denk dat momenteel in het hogere segment in de horeca is best moeilijk om mensen te vinden die de uren nog willen draaien. En we hebben gemerkt dat met ons twee, we willen beide hetzelfde bereiken. Hetzelfde idee aan de mensen laten voelen. Dus bij ons thuiskomen, maar toch wel lekker eten. Een klein zaakje zodat je met z'n tweeën de boel kan bestieren. Ze werken allebei als kok en doen ook allebei de bediening. En zoals iedereen weet die wel eens samen met zijn of haar partner in de keuken staat, dat kan wel eens lastig zijn. Na de verbouwingen gingen we terug de keuken in. En mijn vader zag ons van alle twee, ja, er was rust, het was kalm. Dat was weer allebei eigenlijk weer volle concentratie, gewoon lekker werken met z'n tweeën. Dat is wat we het liefst doen eigenlijk. Rust is ook een belangrijk woord bij Scalda. Want ook horecamedewerkers hebben dat nodig. Sommige werkroosters worden aangepast. We moeten echt ook de studenten of de horecatalenten van nu ook gewoon af en toe eens een weekendje vrijgeven. Het was een overwegend droge dag. In de loop van de middag kwam er nog wel wat regen overdrijven bij maximaal 6 graden. Vanavond en vannacht neemt de buienkans toe. Morgen periode met regen en in de middag ook kans op winterse buien met in de avond ook kans op sneeuw en gladheid. En dit alles bij wederom maximaal 6 graden. En over 9 dagen mogen we weer naar de stembus, u hoorde er net al eventjes over, voor de staten- en waterschapsverkiezingen. Maar scholieren kunnen nu al hun stem uitbrengen bij de scholierenverkiezingen. En die worden georganiseerd om jongeren er bewust van te maken dat ze vanaf hun 18e echt kunnen gaan stemmen. Maar het belang daarvan hoef je niet iedereen uit te leggen. Als je mag stemmen, moet je het wel doen. Al is het een blanco stem, het is een stem. Het ziet er ook naar uit dat ik de politiek in ga, maar dat moeten we eerst nog zien. Eerst geschiedenis studeren. Ja, een verstandige keuze. De uitslag van deze verkiezingen wordt op 14 maart bekendgemaakt. Meer over deze verkiezingen vindt u op onze site en in de app. Tot zover deze Zeeland Nu. En nog een fijne avond. Graag tot morgen.